jongens, je bent weer Dennis, a.k.a. Deske. En vandaag gaan we weer een nieuwe Black Ops 2 gameplay. En in de gameplay van vandaag speel ik met de M-Tar, met een Silencer, Quick Draw en Adjustable Stock. En deze gameplay is toevallig van vandaag. En ik kreeg heel vaak de reactie van, hey, je uploadt zo weinig Call of Duty. En de reden is, als jij Call of Duty wil uploaden, zou het eerst moeten spelen. En als je niet speelt, kun je niks uploaden. Heel simpel. En ja, ik speel dus heel weinig Call of Duty. En ik dacht van, nou, ik moet toch echt weer wat Call of Duty uploaden. Dus toevallig vanmiddag weer wat gaan spelen en dit is een van de gameplays ervan. Het is naar mijn mening een redelijk mooie gameplay, of in ieder geval de score is mooi. De gameplay zit er wel wat, wat faals in, zeg maar. Alleen, ik zal verder rest nog niks vertellen over de gameplay, want ik heb vaak gehoord dat het leukste is om gewoon niks te spoilen. Dus dat ik niet zeg wat de eindscore wordt of wat dan ook. Dus ik zou zeggen, blijf gewoon de gameplay kijken als je wil weten wat de eindscore wordt. Of heel simpelweg skip naar het einde, kan ook. Maar, nou, in ieder geval, de gameplay is volgens mij wel lachen. Wat ik het vandaag over heb is over First Look. En First Look is een game evenement. En dat was afgelopen zaterdag en zondag. En daar ben ik toevallig heen geweest. En ik zal even uitleggen hoe en wat. Want persoonlijk, ik ben nog nooit op een game evenement geweest. Of in ieder geval niet voordat ik daarheen was geweest natuurlijk. Maar ja, ik weet niet. Het leek me altijd wel vet, maar nooit iets gehad van, nou, laat ik daarheen gaan, weet je wel. En nou, iemand had mij toevallig laatst verteld van, hey Dennis, als je een YouTube kanaal hebt en hij heeft meer dan 2000 abonnees, dan kun je perskaarten krijgen voor First Look. En dan kun je dus gewoon gratis naar First Look toe. En nou, ik had dus een beetje gekeken op die website. En toen bleek dat je dus met twee vrienden kon je dus op één kanaal. Dus ja, ik heb dus met twee maten van mij zijn wij naar First Look geweest. Met de trein in Utrecht zit dat, First Look. Dat is volgens mij gewoon een van de beurshal. Ik weet niet precies hoe dat daar heet. Maar in ieder geval, ja, we zijn erheen geweest. En ja, super vet. In principe is super vet natuurlijk. Ik ben er nooit geweest. Het is allemaal leuk om een keertje te zien. Je kunt er allerlei games spelen die nog niet uit zijn. Je kunt er op console spelen die nog niet uit zijn. En allerlei gadgets en zo kun je dat testen, noem maar op. Dus over het algemeen best wel leuk. Het viel me aan één kant wel een klein beetje tegen. Ik had het iets groter verwacht. Maar daar kom ik zo meteen nog op terug. Want ja, ik heb bijvoorbeeld dingen gezien als de E3 en de Gamescom. Nou, daar zijn de grootste. Bijvoorbeeld de E3 is de grootste van Amerika. Of nee, eigenlijk van heel de wereld. Volgens mij. Of is dat in Tokio? Dat weet ik eigenlijk niet zeker. Hier kan ik niet helemaal specifiek over zijn. Maar in ieder geval, E3 is enorm groot. Gamescom is de grootste van Europa. En dan heb je die Tokyo Game Show noemen. Maar wat daar eigenlijk allemaal te zien is, ik zou het mijn god niet weten. Want of dat er ook Call of Duty en zo komt, lijkt me eigenlijk niet. Want bijvoorbeeld Call of Duty is niks voor in Tokio en zo. Of in Japan, al die hoek. Noem maar op. Al die chappelanden. Fuck dat. Maar in ieder geval, ja, ik heb daar dus van alles kunnen spelen. Dus ook Call of Duty Ghost. En dat was eigenlijk het eerste wat wij gingen doen. Toen wij binnenkwamen, gingen we eigenlijk zo snel mogelijk naar Call of Duty Ghost toe. En wij konden eigenlijk zo in de rij staan. We hebben nog geen 5 minuten in de rij staan. Dus we misschien denken, hoe kan dat? Call of Duty Ghost, belangrijke game. Of in ieder geval grootste game. En dat is eigenlijk altijd druk, maar omdat wij dus perskaarten hadden, mochten we een uur eerder naar binnen. Dus dat was echt super vet. Al die mensen stonden daar te wachten en wij konden gewoon zomaar naar binnen. Dus we waren mooi een uurtje eerder binnen, dus wij konden gelijk Call of Duty Ghost spelen. En dat hebben wij gedaan. Hebben wij gespeeld op, volgens mij op PC's, met een Xbox controller. Want dat was ook op de Gamescom het geval. Heel veel mensen dachten dat ze op een Xbox One speelden. Nou, bleken dus PC's te zijn met Xbox specificaties en dan een Xbox controller. En volgens mij hebben wij dat dus ook gedaan. Ten eerste moet ik zeggen, oh, dit was trouwens een Uber-verhaal, dat is echt verschrikkelijk. Maar ik was echt mad. Maar wat ik dus zou zeggen is, dat is altijd het probleem. Als ik gelijk over iets anders praat, weet ik niet meer wat ik wil zeggen. 3, 2, 1. Oh ja, we hebben daar gespeeld volgens mij op PC's dus, met een Xbox One controller. En het zag er grafisch serieus echt goed uit. Weet je, je kunt zeggen van, nou, bijvoorbeeld Modern Warfare 3 ziet er goed uit, ziet er beter uit als bijvoorbeeld Modern Warfare 2. Zulke dingetjes. Nou, dat zijn kleine verbeteringen, maar ik moet zeggen dat Call of Duty Ghost wel echt gelijk een heel sprong vooruit was. Je kon wel gewoon zien dat het een ander niveau was. En dat was op zich wel vet. Het zag er natuurlijk nog steeds uit als Call of Duty. Het is geen Battlefield 4 of zo. En dan op PC's, want op consoles is dat volgens mij echt een verschrikkelijk spel. Maar ja, het zag er natuurlijk niet uit als dat, maar het zag er gewoon echt wel goed uit voor Call of Duty. Wel iets wat ik, wat ik van versteld stond. Van wauw, het ziet er dus echt goed uit. En dus ook echt een reden om dat spel dus later ook op Next Gen te spelen. Verder is, ja, ik weet natuurlijk niet hoe het er daar ook uitziet op Current Gen. Het zal natuurlijk ook wel weer net een stukje beter uitzien als bijvoorbeeld Black Ops 2. Want ja, het is natuurlijk wel weer een nieuwere game. Het zal er wel weer beter uitzien, maar natuurlijk niet zoals ik daar heb gezien. Maar in ieder geval, ik mocht één potje spelen en dat was de nieuwe game mode Cranked. En dat was dus een game mode waarbij je een kill maakt en dan zo snel mogelijk daarna weer een kill moet maken, omdat er dan een timer af gaat tellen. En als je dat niet doet, ga je dood, want dan ontplof je. In ieder geval, het probleem was bij het begin. Ik heb volgens mij echt geen 5 minuten, want ik weet niet hoe lang die match was. Volgens mij die was niet heel lang.
in ieder geval, ik heb bij het begin heel dat vastgezeten dat ik mijn settings wou veranderen van de controllers als sensitivity en de button layout. Nou, toen ik dat eindelijk voor elkaar had, want sensitivity die werkte niet helemaal zoals ik gewend was volgens mij. In ieder geval, het ging heel anders. En dat kwam volgens mij omdat er geen aim assist was. En dat komt dus omdat het op PC speelde. Maar in ieder geval, dat was het eerste probleem. Het tweede probleem was dat ik een rondje of een half rondje om de map gelopen was waar ik niemand tegenkwam. Dus ik liep echt naar een dode hoek toe. En volgens had ik eindelijk enemies gezien en toen was het potje afgelopen. Dus ik had niet gek veel kills. Ik stond volgens mij wel positief, maar ik stond niet bovenaan van mijn team. Maar ja, over het algemeen wel een vette game. Het is wel weer gewoon Call of Duty. Je kunt gewoon zien dat het de makers zijn van onder andere Modern Warfare 3 dus. Maar dat is natuurlijk geen slecht iets. Wel viel me op dat mensen enorm snel dood waren. En we speelden dus zonder aim assist. Waardoor we ook nog minder goed konden aimen. En dan toch gingen enemies heel snel dood. Dus dat is wel iets waardoor je ook kan zien dat dat weer bij Modern Warfare 3 is. Want in bijvoorbeeld Black Ops gaan de mensen gewoon niet zo snel dood. Maar in ieder geval vette game. Sowieso een game waar ik naar uitkijk. En dan was er één ding was best wel balen. Want het was zo, de eerste 500 mensen die bij de Call of Duty stand kwamen, die kregen de Prestige Edition van Call of the Ghost. En ik was sowieso een van de eerste 500 mensen. Want ik was gewoon een uur eerder dus binnen. En toen bleek dat het niet telde voor mensen die een perskaart hadden. Want ze zeiden zo, nou, iedereen met een blauwe bandje. Dus ik keek zo, ik denk, wacht, ik heb een geel bandje, kut. Dus dat was wel balen. Dus wij kregen geen Prestige Edition. Wij krijgen eigenlijk gewoon helemaal niks, dus ook geen gewone. Maar we krijgen dus geen Call of Duty, dus wel kloot. Dus ik zal uiteindelijk zelf moeten pre-order. Heb ik nog steeds niet gedaan. Maar dan moet ik dus echt morgen of zo gaan doen. Want anders komt dat niet goed. Sowieso heb ik daar ook de game niet op tijd in huis. Maar ik kijk wel even hoe dat gaat. Maar ik moet dus wel zeggen, de game was wel vet. Het speelde een beetje irritant, want we dus met Xbox controller speelden. Ik kan er totaal niet meer overweg. Ik moet zeggen, de Xbox controller voelde naar mijn mening precies hetzelfde als de Xbox 360. En dat is voor mij niet positief, omdat ik natuurlijk nooit op de Xbox speel. Dus ik vind dat niet fijn, maar voor iedereen die op een Xbox speelt, die zal dat misschien wel fijn vinden. Maar toch hoor ik wel heel veel reacties van mensen die zeggen van de Xbox 360 controller was toch wat fijner als die van de Xbox One. Maar hij voelde gewoon degelijk aan. Het enige nadeel was dat er geen FPS freak op zat. Dus dat was ook weer iets wat voor mij kloot was mee te spelen. Dus voor mij was het redelijk pittig om Call of Duty Ghost te spelen op een andere controller zonder aim assist en dan nog zonder een FPS freak. Maar het was wel gewoon vet om natuurlijk voor de release de game te kunnen spelen. Daarna zijn wij naar de PlayStation stand geweest. Daar konden we op de PlayStation 4 spelen. Ik heb daar een of ander raar third party spel gespeeld. Zo, ik ken het helemaal niet. En het probleem was dat er niet meer plaatsen beschikbaar waren. Dus zeg maar, ik moest maar gewoon ergens gaan staan en daar gaan gamen. Want dan had ik pech. Dus ik denk, nou, dan ga ik wel gaan spelen. Twee maten van mij die hadden Assassin's Creed gespeeld. En het zag er allemaal goed uit. Alleen ze had die boot en ze zei dat het best wel boring was. Dus ik ben benieuwd hoe dat dadelijk zit met Assassin's Creed. Of die boten echt zo boring zijn. Of dat er maar gewoon een klein gedeelte is van de game. Maar voor de rest over het spel wat ik heb gespeeld kan ik niet veel vertellen. Want het was eigenlijk gewoon echt een B-spel. Weet je wel? Iets wat jullie niet interesseert en mij eigenlijk ook totaal niet. In ieder geval niet als je denkt aan de PlayStation 4. Wat me wel interesseerde was die controller. Want die controller die voelde enorm degelijk aan. Hij voelde echt veel steviger aan als de PlayStation 3 controller. Ik vond hem qua stevigheid dat je hem beter kon vergelijken met de Xbox controllers. Want die vind ik echt veel steviger en degelijker aanvoelen. Verder is de thumbsticks. Dat zijn dus die knuppeltjes. Die waren kleiner. Dat vond ik raar. Die waren kleiner. Die voelden wel echt chill aan. En ik vind dat wel een beetje kloot. Want dan past mijn FPS freak niet. Dan moet ik daar ook weer een nieuw FPS freak kopen. Maar ja, dat is dan jammer. En dus even kijken of ik dan weer zonder ga spelen of met. Want nu ben ik gewend aan die FPS freaks. Maar omdat die controller toch weer anders aanvoelt, is dat natuurlijk allemaal net iets anders. Maar het is in ieder geval een enorm fijne controller. Hij voelt zwaar aan, hij is vet, hij ziet er mooi uit. En verder rest heb ik daar ook niet veel over te zeggen. In ieder geval, het was leuk, de E3. Of E3, ja, was het maar de E3. De first look. En ik ben ook wat mensen tegengekomen die mij herkennen. En niet veel. Dat waren eigenlijk mijn tweedehands Veltex en de Jordan YouTube. En verder rest heb ik eigenlijk niet veel mensen gezien. En dat kwam waarschijnlijk ook omdat toen de meeste mensen naar binnen gingen, ging ik eigenlijk alweer weg met mijn maten. Want toen gingen we naar de Mac toe. Daarna zijn we teruggekomen, was het veel te druk. Dus zodoende heb ik eigenlijk niet heel veel mensen gezien. Want het was echt zo enorm druk dat we dachten van ja, we hebben toch alles al gezien in dat uurtje dat er bijna niemand was. Dus toen zijn we maar gewoon gegaan. Maar in ieder geval, Call of the Ghost, veelbelovende game volgens mij. Het ziet er veelbelovend uit in ieder geval. Ik kijk ernaar uit. En ik zie jullie waarschijnlijk wel weer in de volgende video. Dus als je de video leuk vond, laat een like achter. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Houdoe.